172 militairen zijn vandaag bevorderd in een naast hogere rang. Minister Krishna Kumari Mathura van Defensie, die de officiële handelingen verrichtte, zegt dat een bevordering, erkenning en waardering is voor het werk dat de militairen doen voor land en volk. De bevordering van de militairen heeft plaatsgevonden in de Memrebuku-kazerne. Minister Krishna Mathura zegt dat bevorderingen niet automatisch zijn. Jonge militairen moeten zich ervan bewust zijn dat in het leger de mogelijkheid bestaat om verder te groeien en carrière te maken. De bewindsvrouwe accentueert dat het werk door moet gaan omdat het land het leger nodig heeft voor haar verdere ontwikkeling en daarbij is elke militair nodig. Ik ben bijzonder blij en trots om leiding te geven aan de Defensieorganisatie, maar ik zal nooit in staat zijn dit werk te doen. Ik heb mijn team nodig en iedereen in het leger is belangrijk. Iedereen die hier staat, hier aanwezig is, maar ook de mensen die aanwezig zijn op Stoelmaaseiland, Kwamala Samutu, Brokopondo, Nikeri, Marowijnen, overal waar onze posten zijn en militairen gedetacheerd zijn. Iedereen is nodig, in de kazerne, bij de luchtmacht, marine, overal, bij de militaire politie, iedereen is nodig. En iedereen moeten we laten doordringen, moet doordrongen zijn van wat van hun verwacht wordt. Wat is mijn rol en wat is mijn verantwoordelijkheid binnen het leven? Wat zijn de verwachtingen van het Surinaams volk die ons betaalt met betrekking tot het leven? En in de afgelopen periode heeft u resultaten neergezet. U heeft resultaten neergezet op verschillende fronten. En daar ben ik u zeer erkentelijk voor en dankbaar voor. Minister Mathura geeft aan dat het leger in de afgelopen periode veel ondersteuning heeft geboden aan diverse ministeries, omdat het leger altijd in algemeen belang handelt. Ze zegt dat het beleidsplan van het Nationaal Leger is gewijzigd, omdat er ontevredenheid was over bevorderingen. En er is hier en daar nog steeds ontevredenheid over alle andere dingen. Voeding bijvoorbeeld is er. Maar over werkomstandigheden is er nog ontevreden. Middelen die er niet zijn. Maar wij hebben gezegd, wij gaan dat tijdperk achter ons laten. En wij gaan kijken naar een nieuw tijdperk. Een tijdperk van een krachtige, kundige en flexibele defensieorganisatie. Daar gaan we. We hebben gezegd, we gaan niet alles in één keer kunnen veranderen, maar we zetten concrete stappen vooruit. En we hebben geprobeerd de achterstanden in te lopen. Het is nog niet over, maar het komt. Het ministerie van Defensie is vastbesloten om haar mensen te geven waarop ze aanspraak maken. Mathura erkent dat de militairen betere omstandigheden verdienen, echter verkeerd. Het ministerie nu niet in de situatie om ze dat aan te bieden vanwege de financiële crisis waarin het land verkeert.